En dan zijn we terug voor de laatste finale van vandaag. De gouden finale bij de Heren Recurve. Tussen twee toppers wederom, anders sta je ook niet in de finale. Op baan 2 Mitch Dielemans tegen baan 1 Chef van den Berg. En naast mij wederom Rick van den Oever, teamgenoot van beide heren. Dat is waar. Dus jij zou eigenlijk als geen ander moeten kunnen voorspellen wie dit gaat winnen. Chef van den Berg, de nummer 1 uit de ranglijst. En ze gaan van start. Chef van den Berg die een uitstekende kwalificatieronde schoot. Schoot 594 punten. Heeft vandaag over ongeveer 75 pijlen nog maar 8 negens geschoten, denk ik. Ja, dat zijn normale aantallen die je ziet bij de compound sporters. Maar Chef doet dat ook gewoon even. Chef, eerst in de ranglijst. En in zijn weg naar de finale, in de 8e finale, gewon die van Jeffrey Doornbos, 6-0. Kwartfinale, tegen jou Rick. Klopt. Kwartfinale 6-2. Toen de halve finale, Thomas Vos, 6-0. En nu in de gouden finale. Mitch Dielemans was 6e in de open ronde. Won de 8e finale tegen Damian Vaas. Damian die gisteren zilver won bij het NK Cadetten. 6-2 won Mitch. In de kwartfinale 6-2 tegen Jona Wildhagen. Jona die gisteren goud won bij het NK Cadetten. En in de halve finale Mitch tegen Tim Freeriks, 6-2. En is nu in de gouden finale. Chef opent met 3 tienen, waar Mitch opent met 29. Dus de eerste set gaat naar Chef. Beide heren gecoacht door hun vaders. Brons finale, eerder gewonnen door Thomas Vos. Hij won in 7-3 setpunten tegen Tim Freeriks. Tim die nu de lane agent is voor Mitch. Chef duidelijk tevreden met zijn score van 30. Chef die net voor deze finales nog een nieuwe sponsorovereenkomst tekende met het Happiness Bureau. Een bedrijf wat Chef ook gaat sponsoren in zijn weg naar potentieel Rio later dit jaar. En ook Mitch en ook jij zullen ook nog gaan strijden om een van die plekken. Dat klopt. We zijn nu met 6 personen. Volgende maand zal de eerste afvallen. En in eind april zal de tweede afvallen. Waar de top 4 nog een selectiewedstrijd voor de boeg heeft. Waarvan er uiteindelijk 3 gekozen zullen worden. Chef zal volgende week ook afreizen naar Las Vegas voor de 4e Wereldbeker Indoor toernooi. Waar hij ook genomineerd is voor Athlete of the Year van de Internationale Schietfederatie. En dat was een stemming waar mensen op mochten stemmen. Klopt, allemaal via internet. Dus dus even afwachten. De chef zal zijn smoking of zijn pak thuis al uit de kast moeten halen. Als hij die al in heeft. Ik denk dat ik hem ga huren. Maar Mitch opent met 2 tienen. Chef 1-9. Chef vorig jaar zilver op het NK. Verloor toen de uiteindelijke finale tegen Rick van der Ven. En derde werd toen Willem Nijssen. Willem Nijssen heeft overigens dit jaar niet deelgenomen aan het NK. Rick van der Ven, de kampioen van vorig jaar, verloor verrassend in de kwartfinale
Al tegen Tim Freeriks. En Chef trekt deze set gelijk. Beide met 29. Ja, een gelijk setpunt betekent, gelijk in de set betekent ieder één setpunt. Dus vandaar 3-1 voorsprong voor Chef. Nu de slechtsprocedure voor Olympische Spelen begint, sluiten jullie het indoorseizoen uit man ook eerder af dan normaal? Dat klopt. Rick van der Ven zal nog wel afreizen naar Turkije voor het WK. Dus dat zal zijn laatste indoor toernooi zijn. En volgende week hebben we dan nog toernooi in Las Vegas. Maar daarna gaan we ons weer volledig focussen op 70 meter op de outdoor. Om zo vroeg mogelijk klaar te zijn voor de eerste wedstrijd buiten. Hebben jullie er bewust voor gekozen om niet aan het WK indoor mee te willen doen? Of? De meeste wel. Rick van der Ven die kiest ervoor om in de winter altijd wel grote toernooien te doen, ook op indoor wedstrijden. Omdat dat helpt bij zijn wedstrijdritme en zijn scherpte door het seizoen heen. Dat is wel een persoonlijke keus, maar zeker niet verkeerd. Mitch daarentegen kiest ervoor om alleen maar bijna 70 meter te trainen en bijna geen wedstrijden te doen indoor. Maar wel om hier deel te nemen aan het kampioenschap. Wat hij tot nu toe niet onverdienstelijk heeft gedaan overigens. Nee. Kwalificatie vooraf ging niet vlekloos, maar in zijn head-to-head finales was Mitch erg sterk vandaag. Mitch begint de derde set. Net zoals de voorgaande finale teamgenoten tegen elkaar. Ze kennen elkaar ook door en door, hebben al menigmaal tegen elkaar gestaan in de afgelopen jaren al. Je ziet ook de laatste jaren, omdat de top steeds breder wordt, dat teamgenoten elkaar in de kwartfinale bijvoorbeeld al tegen gaan komen. Waar onze coaches, die vroeger in het team zaten, dat die elkaar pas in de finales tegenkwamen. Dus eigenlijk wil je zeggen dat je coaches veel makkelijker had voelen? Nou, dat wil ik niet zeggen, maar we zitten tegenwoordig met een luxe probleem, laat ik het zo zeggen. Of ben je bang dat je training dan zwaarder wordt volgende week? Nee, dat zal meevallen. Oeh, die kleine afzwaaier van Mitch. Ja, hij staat achter in setpunten, maar dan... Als je even een 10 schiet, dan wint hij deze set. En dat doet hij. 5-1 voor Chef van der Berg. Kenmerkende zwaai aan het omhoog, maar volop. Ja, wat je vaak aan Chef van der Berg ziet, is wanneer hij geen perfect schot aflevert. Dan weet hij hem toch zo te corrigeren dat hij nog binnen de marge valt. Waardoor hij toch nog een 10 scoort. Maar het ziet er vaak uitbundiger uit dan dat het waarschijnlijk is. Dat is zeker waar, ja. Dat hoeft de gemiddelde amateursporter zal het op die manier niet hoeven te proberen. Dat gaat waarschijnlijk niks opleveren. Ja, het zijn vooral die eerste millimeters die corrigeert. Die het schot toch nog tot een 10 maken. Wat daarna allemaal gebeurt, wanneer de pijl in het pak zit, dat maakt in principe niet uit. Nee, het is natuurlijk alle trainingservaring, want hoeveel pijlen schieten jullie in de week ongeveer? Dat verschilt per week, maar ik denk in de drukke periodes denk ik 1400 in de week. En in lage weken denk ik 900 tot 1000. Ja, dus dan weet je inmiddels wel hoe de kleine details in je schot aan zullen voelen. En dat zijn dan alleen de schiettechnische trainingen. Daarnaast hebben we ook nog mentale training, fysieke training en krachttraining. Vooral core stability, wat erg belangrijk is bij het boogschieten. Lichaamscontrole, balans. 5-1 setpunten, dus dat wil zeggen dat een gelijke stand in deze set al voldoende zou moeten zijn voor Chef. Ja, Mitch moet deze set winnen om in de wedstrijd te blijven. Dan zal hij wel echt de druk erop moeten zetten. Dan zal hij nu zeker 10 moeten gaan schieten. Geen vlekkeloos schot, maar toch een 10 voor Chef van der Berg.
dit wel een 10. Lijkt er aan de buitenkant of deze heren geen zenuwen voelen op het oog. Maar kan je vertellen als ervaringsdeskundige dat er wel degelijk zenuwen zijn? Het gaat nooit, wendt het nooit een finale schieten op? Het wendt wel om een finale te schieten, maar de zenuwen die gaan nooit weg. Die gaan nooit weg. En dat is maar goed ook, want ik heb ook ervaren dat zonder zenuwen schieten, dat haalt ook een bepaalde scherpte weg. Dus je hebt wel een bepaalde zenuwdrempel nodig om goed te kunnen schieten. Ja, Mitch eindigde de laatste met een 8, dus de deur is echt wagenwijd open om de titel te claimen. En Chef trapt. En dat doet dan ook. Wederom een Nederlandse titel voor Chef van den Berg. 7-1, ja. Ik denk terecht de winnaar. Chef was vandaag zowel in kwalificaties als in finale rondes eigenlijk wel oppermachtig. Ja, Chef is sowieso de laatste tijd al erg in topvorm. Schiet op training echt monsterscores. En hij had niet voor niks al juichende mensen op zijn shirt staan. Dat is waar. Happy people, better business, zegt hij altijd. We zijn wel tot het einde gekomen van dit Nederlands kampioenschap. Ja, dan gaan we zo meteen direct door naar de medailleceremonie. Maar ik denk dat Mitch ook tevreden zal zijn met deze zilveren plaats. Vorig jaar natuurlijk niet op het podium. Ja, ik denk niet dat hij tevreden is over de finale, maar wel over het eindresultaat. Ja. Maar Mitch weet ook, dit is allemaal op weg naar een groter doel. De dopingautoriteit staat ook al gelijk klaar. Ik denk dat vooral Mitch nu denkt, had ik maar gewonnen, dan had ik geen dopcontrole gehoeven. Chef die fietsen denk ik net langs af. Maar ik denk dat Mitch voor een titel best een plasje had willen doen. Dat denk ik ook wel. Dat zou ik persoonlijk ook wel doen.